Het Jeddere Rjuchtshuis in Kalm, het oudste gebouw van het dorp, zit te keep. De eigenaar Karel Numan zet de winkel en de boppenwending in de verkeep. We willen het zelf wat rustiger aan gaan doen, laat zo maar zeggen. We hebben nu 24 jaar de zaak gehad en geen opvolgers. En het pand staat nu te koop. Ja, het is een fantastisch pand. Het eerste stenen huis van Kolm, het oude rechthuis, begin 1600. Met zelfs nog de oude gevangenis eronder. Dus wie kan nog zeggen dat hij een gevangenis in de winkel heeft? De verkeep van een monumentaal gebouw is oors als de verkeep van een reguliere wenning. Je gaat niet alleen de particulieren benaderen, maar hij komt ook nog op een funda business bijvoorbeeld te staan, laat zo maar zeggen. Numan hoopt dat de skietnis van het gebouw zichtbaar blijven zal als het kocht wordt door een nieuwe eigenaar. Je hebt altijd goed op het pand gepast en je hoopt in ieder geval dat de volgende eigenaar dat toch ook weer gaat doen. De oude gevangenissen hebben we zelf gerestaureerd. Dus ja, we hopen wel dat dat voor Kolm in ieder geval zichtbaar blijft en intact blijft. Wanneer een nieuwe eigenaar het gebouw overneemt, is nog even de vraag. Dat hangt helemaal vanaf wanneer de koper als het ware zich aanbiedt. Ja, en er staat nog behoorlijk voorraad in de winkel, dus de winkel moet ook nog leeg verkocht worden. Dus dat is, we praten wel over een project van een half jaar, neem ik aan. Hoewel Numan er een heel skoft wennen en werken had, vindt hij het net dreig om het gebouw oer te dragen aan iemand anders. Ik ben er niet met getrouwd, laat het zo maar zeggen, maar ik vind het gewoon een fantastisch pand.